ya di situ huko. Anom de taki kwa machine ko la ye na loto siki hectare. Aito. Ini ise urgi. Oko luku to os. Dreba. Iya ma. Goedemiddag. Bakti. Ada tap mi. Ja, goedemiddag. Goedemiddag aan ieder. We bar alles maar odi, bedende, we is opvarende. De wasandin buitenland, in heel de wereld. De wasan sapake koroni, aja Saudi, lanti aporoko jaso. We horen God voor zorg lanti, arrageren taki. Op de liki, nee, ik moet op verstaan, op zijn zaak. Begrijpt u? Voor een buis aan, ik moest om een kubieke beter water, de potso, de poti, dat onnemen kon druk naar zijn poti. We focussen dat samen en nog planten. En we beginnen naar schroppen ook toe. Dat in feite, corona bem abaskrop petit fus anang. Corona beleid sa effort met abat petit, maar ja, helaas aan dit zo. Dus al dat soort dingen, ik wil zo lukken, adjust lukken, tassen de kong, dat je contact corona lukken met money. Ja. Begrijpt u? Maar letterlijk en figuurlijk, de schroppen moeten akkoorden via textiel. Maar de textiel is zo willen aanraden dat je neefje of ietsje maar zijn beschermd op Peruvië gebied. Sa in feite capacité op one na virtueel areas kroppen nou Guanikeri of Guyana. Dat skroppen heb sa, dat is zo makkelijk en zo eenvoudig. Door ook ja zo. Doe een beroep gewoon op de deze met textiel dom. 3 bigit af ja zo, 3 bigit trekker ja zo. Maar het winst van of aan, te alle voor de tamara of dadelijk, maar voor het dat je trom plaats van pacha. En de insecten van de regering, men is apade, maar we sapade, corona is een soort meng van punt, een meetpunt. De animal ook even doen, dat we nog kunnen comprelen hoe je doet, maar we goed doen friends en family. We goed doen serifie. Zeg je tegen ook 2 jaar man. Tegen, de goed doen serifie. Goedemiddag, kijkers. We speed dan. Ja, zo bij de adek. Die me vierif komt dat sang. Misschien op play. In denk ruim. Sa misschien op play ja tide. Of wins neti. En play. Koron da ai. Look one sanja. If je man film maar passie ja. Bij de man baroko pot de buis gono. Owe dwe woro komi no mli. Mi ko belo no muje. Owe dwe woro komi fe natures ya. Luku amandi siri momente. Maar sameji ja op play. No ma. Akokrosa emenu. Bepo junu ja so a bigi kokrosa. Mi beshe seref ere kwa ini. De man pot drip chiwang. Dus akokrosa if man sorry wakako info. Yes man. Belachelijk zijn deze mannen. Belachelijk. Luka kokokre kijkers. Ulukuja kijkers. Maar wat ga je niet goed even? No, atoko no lupino fadum. Kijkers ulukuja. Ulukuja kijkers, luka biji kokro. En na kokro na waardevol. Koronman, die yanga neti umda ai. Na loto deja. Kijkers ulukuja. Na loto dirmoro isri. Kijkers ulukuja. Ulukuja kijkers. Adisi koroni na unu. Koron man jifame baru nu. Na unu. Ivo. Tapa den kijkers. Koron man. Mi hoop. Da last life fu koroni samoko. Same promise misrefi. Koroni al asantisi. Ebi ma velam tape luku so wan piti wan tu. Ja toch. Isi? De ma puren pot drip tu wan junu. C'est Alice Grong. $200.
Alice Grong u opo. Alice Grong u opo. Alice Gromang wo sumu. Alice Grong is from Takau. Mavon Gonsalvos. Wizina bi Koujaso. Den da sabana. Mavon imoy osofima. O bruya. Maklon o bruya. Komosi o bruya. Fallon o bruya. Ivos o bruya. Alice Grong Womi luka kokrosa de manta puya kiwomi. Ita waka ini. Wagita rei. Da de ma pot drip chiwang. Kekas luku trekker kom. Sani ogwe. Kekas efuno opo na loto adiri. Dat is coroni sereng. Da egwin kasi. Fuka luku den bijiwang. To huis sa de sostene kismoni. Nanga opu eis fabrik baka. Kekas uda ai. Retel waka go so dens ma atra wanda. Nur Mohammed. Motegi wasanira minister. Niet uitskelden. Hey, asana apartment business yara. Abum. Owe wagidei wesu. No one konja moro. Luku pare. Taxi. Yere. Everyone tegi sana wasani. Everyone tegi apalet wasantaki. No fas ugutu. No shulek domang. Want domang takon koni. Kon mate bro. Dit voor de volle ding. Zijn en men noemen elkaar tegen in NTP ding. Maar een best kan money en een heel verhaal. Maar nu die verhaal. Hoe wat tak wasani? Una vaste waarde volsanisi. Sa una sabi de kormas op ensik ai. Una tek de sanisi. Konselek ai yo teken. They see dat je stroto. DC, no brand in vinger at de sanisi. En we orga zijn zoeken hem op play. Colledelijk ze in zijn samoni. Meer te goed voor $1 miljoen man. Maar we vast asanisi hè. We vast de lotus hè. We vast ding. En we vijf ding. We vijf ding. We vast ding. Yes man. We vast de lotus aan de jaso. Ano isiri. Uno domoro. Ano koroni. Uno domoro luku jaso. Abdir moro isiri. Journalist luku ja. Foudape, luku ja. Trase info. Adati. Foudape. Daeji. Na massief. Smelter baka da op massief tak ikan serjine. 1 kilo ne loto na 18 barki dala. Alas ma opu ai. No wants ma ne guanga sandisi. No wants ma. Koron ma wo sereng. Disi mi mati disi winter mo begin tegi FIB setu an chucha. Begin canceling. Canceling akkoord sluiting. Want yo gwa strafu. Asandis wa aiving. Wa waiting. Mane moli mi begin mati. Manga yuna famiri une pori. Evi apowe no pote. Ma journalist waka kangamija. Make the kekens revi. Jimmy a aweng if mele waka kangami. Qu'est-ce que c'est ma bombe glace à l'inoma? Il faut que je me savoir fura de la Leles. Warkale Jimmy. Abidi ko product de ma pura la de dripchi olu. Oh, na de ma poti. Asa ma pura watra. Uher koroni gwenase. Lukuja. Toki visi ipot ala malakong ano bijile ka olodat. Milei. Ja toch. Kekers uluku Jimmy. Hij verschil. Uluku Jimmy. What make money business school? Hij verschil. Hij verschil. Nur Mohammed, what make money business Uno low, koron ma uno low. I make money business school. Journalist Luku Jimmy. Make de kekers tegunu ala den drio ka wanga grote. Eva bijile ka olodat go scannen baka Jimmy. Ja. Even maar poezen met kubieke water per dag. Ja. Om het naar aluminium. If you fast and talk, smell last libi boy. No asman ola slibi. Lukuja. Ulet tapu woorden. Ulet tapu woorden. Bedreiging no mag vinden plaats toe. Na den drie kokoro Den drie chiwam zo net mensen. Journalist Dat weet je. Ritwa even make this machine duiden. Weet je? A verschil. Adisi. Kela biji wansa MNO. Ja. Koroni pura he koron watra. Ja. Dat je pura omdat na waardevol. Tuurlijk. Dat je teken goe make money. Dat je pot de plastic sani. Sa ipai kande. Ja, mensen weet je den zo net. Den buis goed daar net. Lukuja. A verschil bigi. Lukuja. Na 7 tot 8 maal. Sa de man puruf pot dem chiwang. Dus na tori dat te weer de ma ete jasa koroni. De luku atra sambaka. Ana
natuur anof mangayu, a natuur naf masrakato. If alleen continenti, corona is om een skropu. In ma teken of Beldijkstil, voor pot 20 junuja, voor no journalist ook. Ja, mensen weet je zeker dat doen, no? Alla vrida des meekom. Vader no bevinding a weekend samsa, dem septak a weekend de sekom, des mo me gebruik voor a tijd voor unu. Ja, dat lukt ja. No one screw up. Next. No one screw up. Jullie hebben geen inzichten, man. Afval a strati e broko voor deze winter, tegen de man, den koron David pa, laban, een vamaning, en familie nam. Lansberg, laban, Lansberg, Tumpi, zijn er familie nam. Frans, alle de matak de potentaf, daar ontwikkelen die koroni. Daar broko afval zijn de mij broko daarbij. Deze no mateken van broko a troweja. Tuurlijk, dat moet op staan. Of Tamara, of Otenda, deze mij rij vrij. Ja. Tegen me kijkers, de kijkers. Ja. De laatste lijst aan mij. Oké. Maar me verstaan aan info. Alla den grafmachine zou je ja zo na corona maar abden. No am den no bedef corona, duf corona in Roko. Oh, da. Minister a doen perse renove junu no lei, maar potem mati friends and family. Look at duf corona parkeer langa boom, maar de euro langa boom, mo pota foto. O men US dollar. Ja. Look at trekker wakti. Wa her dik ba trekker wakti, yeshi? Amonelo. Look at corona on sandape. Interview het vel de kami baka. Zij hebben biftaki over deze manier Rietveld. Wat men in feite moet gaan denken is dat letterlijk en figuurlijk men kan inzien dat deze mannen niet voor succes gaan. Met deze mannen bedoel ik Arageren DC in samenspraak ook tot je partner. Nee ook in succes. Want wat soort in Arageren DC, president Taki moet ik een functie abra vice-president omdat hij midden is mee kosi o doe zijn schrijven. VP bij de lang blijft doe zijn ook toe in het systeem. Het er was chaos. Je akondre die ono make money is ook doen man. Make money pe unuek voor mofina wang eluko. Motakwan sani. En als aan die motaki toch man. President is habito is rotom in 31 december era president. En die is rotom president afas faye ben faya toch. De man me hoor me in een selfie put me haven toch. En die put me haven de aye te mitaki. Amaneli boom le president. In drijpan anut par botwa I afvoer money. President, you afvoer money. You nom tra kondro so if you want to baka. In tra kondro een gangster president. Tente gangster ano fetanga makir man. Tente gangster dusani lek verboten dusani man. President, I heb steken laten vallen. A wat de vol sandisi. A wat de vol coproductie. A wat de vol disi aluminium. Na 10 ton jere. Soort man na 10 ton. A 10 ton ja zo. Dus op nakelijk we mousering. Of na politiek. Ik zit er maar like doma ipure. President Brudo Fado Fassans heeft maar konte keren mi man. Dan moet je bakken dat snoes. Mi no bedrijf keren maar met tegi. Nee, hoor zijn professioneel. No man no bedrijf no man. No so. Was er daar live dis. Politieke partij no one sanja. Koluku komt. Ik ga contact met bedrijf maar. Na you abawer, na manga you abawer. Luko ja sa de man duju. Koron manto, no opzichter no de, no man ne de sa eko luko juno, luko ja. So wan kudu di koroni abi, so wan magrofo, kap udus kuyasani, tek sani trowes kropu moya presi mix mai. Meshi tak na so modder de man. Modder toko. Ja. U koron me tak toko luko ja. Ja. Pede wan ja u koron mango. Next no diki no was Lukulis de Maroko ja, na muni million ese de cabo, akaba, pression bota akabo. Ishifa metegi. Istak minelei, temetaki minetaki, lukuan biji makum, kando manta konsani. Interview ama if. Lukman deg dape, biji bonge gero dape na marai sa dape, ano kang, pas comme ça si jade, pas mange. Ana du ko so ensaka. Say for. Ano kang. Lukman ko sa, no club no de jaso. Okay. Tawa ka sani, luk sa jaso. Alenka photo, heri mata sumu.
Asumu. In feite. Abidji Massé, Oma Asumu Fouro. Abidji Massé, ala de Aoupe. Jido, de metegu. Boro concert African film. Ma ejida gis ma yere de luku de lonko. Ma lonko wan taki ma des me fure def taki. Koron man de tu biji isiri kudu loto disi. No wa man sekdem. Tem pacentok. We gawang. A machine di me taki. Adis wagen sa eta frisde. A rei bakaloto. A rei bakaloto. Ano wan konja moro vustele vrako. A machine tiri de ma wakagwe. Dus de ma ulaya a loto bam bam de la machine ane uroko. Ane uroko. Luko men skropu koroni abi. Luko ja redisanti. Luko ja. If ale continue no de eka photo. Eka photo akawai konja. No one dem fis photo man magase. De man no ma make money. De ma de jada de ma car de ma hang yongoro. Uluko ja luka toko toko. Ano man kaluka motor. Ano man gang. So me money di o wili for skiwa sambung, skiwa pota black apela, pota a bigi stone lai, poteng skiwa sani, look wat monsterij. Omdat het corona is, no de man dik niet eens 20 meter boe, voor a pijp, want a buis sowieso toko in a buis. Biju awore rustig, no costumes in zo. Pala. Amano mamoro, amaki zakeligen no. Pala. Ano de lijn staat er met costumes. Maar sami want aquí. Ano kang. Als je gaat checken, dat corona belangrijk te verkiezingen door, want animo roko e fadong. En corona makkelijk voor make money. Corona makkelijk voor make money te verkiezingen door. Ja, laat ik geen eens door. Ik gebruik corona. Je maakt them tot money. Maar wij als corona, nee, wat is er over? De mij pino. President moet tegen je wasani, president toch man. President. Ja, mijn president, maar moet tegen president. Abteken is alibi smaak toch man, sa abib toch. President, ken je nog sabi? Ik doe een president sa abati in lobby le fabo tabe de president. President, juna president van Kondre. Te you go aan president, allemaal sema je bi, je adviseur. No maar nog kote tak je pa ma, ja president ik bouta, denk ik bouta. En verkiezingen door president. Die door korodu kayu. President, il faut action sa nim jueng, atendoro. Je toch in sabi, in het wafesi, wat heeft ik aan jurdisi? Ja. We voelen een actie. Slaap me begrijp, maar dat takino mag continue reserveren look wel like this. Daarom me hoorde maar. Me hoorde maar orge. Ja, president van ook zo toch man. Bota be want trans doen, alibis ma puring. Libis ma no ma puru man. Wakako info. Dus ik is maar. Desmo yera winti ma wakako. Koluka mooi a kutu koroni. Bede jong man ka ontwikkel. Mensen, we volgen over sa de man abeng. De man pour den bigi buis, dat de man pot drip chiwang en die de man set a model zo. Gewoon de man stampu a passi baka. Tap den drip chin buis. Mek nasanda te chawang buruya. Isabi tok. Dus daarom asane had de man de mij uit den genoegen. Mensen onbegrijp. Soms wil je want toescheld worden, maar ik probeer corrigeren them. Aka en aan dak. Je nou slapen? Je nou slapen? Draai film met deze machine in kring kon van broki. A monster reisa de libi dus de lip wa fesi. As filter nu de kolip nu in een roko fu u koron man. No denk if cha koroni gwa weg na se lek van weg na se kop. Minister Noor Mohammed mi be big up want je doe al op sani me je renoveer ala sluizen en zo. Maar no knoei me begi no knoei. Want sami begrijp toe. No knoei. Tak de mij kraba astrati, laat maar zeggen asfal. Ja. De mij krabing, dat de mij chat schreef van dat gomir baka. Dat de mij meer dus dat ano, dus arki kutu kulimbi no sabi oni sta. Ja, mami sami begrijp. Dat wat ik ano, te de mij kom baka ko asfalteer, ano a kwaliteit moro. Na pirito. Ja toch. Ja. Daarom as de porzo snel na pi kwaliteit Lucas. Tuurlijk. Dus wan no de a broko wan tati. Na. Finichan de
paiju of asfalteren. En of regering sans doen nodig. Ja. Begrijp je? En of regering sans doen. En Samitaki, alla den truck man fu koroni, Laban, Tumpi, France, uno sabi begon, ma alla demanda tak denye rei, wanneer in alla den passie, bij de toeristen eko oriënteer ding, go ontspanding. Here, dape minister fu owe me tag you, if you begin bel by Italy. Plus we go wa to go wa fifi bus go pour by Italy dape fu kom bigi asfalter pe bis ma eta pe de bigi holode if de kijkers me eens me wan shi de la sandisi this no man kan ala de koron ma sanda holante luku dela life nefsa dela life me keer serana shi me gron tapushi me dela life this no man kan Corona bloeit, luku jaso mooi sweet wind, luku watra. A eneste pressie in Suriname, Peyoshi, Atlantische Oceaan, puur. Om eens met dat in wang. Corona denko je stoje vangen. Ik kan kom poti begi ja. Ik kan kom begi masraka do vergevonis. Ik kan kom do alasanja. Ik teka watra, I wasi fesi. Wana fes watra ik mo boko. Ja, rechtstreeks. Beji gado if ibab zo'n doe. Beji gado ajame kon vraag me vergevonis af. Ja. Deji mi rei konja, me go live, mi was mi fesi, mi begi gado pardon. Fu ala den sondu, ala den smasamdu, kan de wan pain, of kan de den sman lobby na life sam taki, of kan de walis mi kosi, ala den bigis ma say luku. Daarom mi actie, en daarom altijd mi actie power, masragado, ondersteun me, en dat doe me don, me chis den sani. You know, dan no a politieke partij tak me tak gideng, maar me tak koroni, fight. Stand up, stand up. En tegelijkertijd sinister apleti omdat ik denk is dat een lobby in onze politieke door. Ik denk is dat eigenlijk mijn lobby omdat Tamara heeft mijn foto bijvoorbeeld dat we best voor PL erego dat mijn foto dat ik met na bus dat je best maar direct sa pels maar ik foto dat je het met die PL bus ik foto politiek no Lucas Santi eigenlijk. Maar mijn pakken over omdat politiek-wise in afstaan. Maar tegelijkertijd, met sla door direct dat je zegt, je atleti. We schrijven bij gelag, die koroni, omdat we taki. Zeg goed dat ik baluko zo mooi wind in de Atlantische Oceaan. Nergens anders kan je zo mooi zien. Begrijpt u? En tegelijkertijd, Jawaka Basibianko en Minusap Samsa. Yes, man. Maar zo aanpakken, Yes, man. regering, je moet één ding doen. En dan solo naar corona. Weet je waarom? Als je heeft corona, je hoopt niet keer op. Ja, dus, oké, als kropo, oké, dus, om dat corona-productie. Maar als kropo of corona de Nakayanego, via Ramadan toch? Ja, toch, dat is een taxus wat ik is passé. Maar als kropo of textiel, zo best of tapa Peruvia. Na eens kropo Ramadan erbij, ik doe mijn go de keri, go aan Guyana. Dat is wat ik mijn business de etaito. Corona, met corona de lid veranderen ook toe, omdat die corona behoort tot dat systeem ook toe. President, tangan no uno kayo, do kayo, issue gewoon maar take op corona. Ik kan bereiden voor en laat het duidelijk zijn ze moet pak nodig. In ons massage mina fiapi, de president kon no claim me. Look make the machi. Guyanese alasma de welcome ja so rabo. Claim me. Look ja. Corona na Atlantis Oceaan we ship. President take on talk, Mikayo talk. No man ko temi next. Is sele. Ook actie, u hebt corona febe actie en beloof voor je. Van corona. Wano Bena anama wetaki yepunu. Bena unu ma aksa regere yepunu. De money man sa waba Holland. Corona man cha laya Holland sa abib chi money. Ja, true. Met de man kong, met de man investeert ja. Wie zo mooi zwembad, wie zo mooi gym house, wie zo sneeze restaurant. Met de man kong ja. Wacht. Even tak duidelijk hier, want dadelijk Trasmorica, die tak corona man chalai, dat do denk na leg des maar uit boensot la je bedoel. No money. Arkino, de man op osso. De man op osso ja, de mij daar Holland, de mij dit ding. De man kong, de mij libi vrij, maar corona man schreef want de vrij. Door wan zwembad kan ik ja.
door een Chinese restaurant. Corona na 5 special 165 SRD voor kom bij een show met een foto. Let jij op bij. Ja, is ook goed. Laisani, en dat we bedoel. Nu de Roko Sani de ma abi. De ma abi. We lof den da Hollando. We meneer toevallig een beetje wan funu. Amam make one beetje skotu. Amam beka met huisvestingen die de studenten. A precies ama abdape. We studenten koso beko dape. Dus dape embrewal no. Dape me roep de ma op. A beetje skotu si ab zomaar na skapu anga kowe de dape. Set studenten woningen. Tradik baka wansan mitunu jaso. Deurwade ekompu den kerkis ma funu. Deurwade zonde des me pegi. Masra kado. Deurwade na no sorry. A kompu des ma. Asan dat hat me. Hat me. If me ba makti, me besen wan groep man go voor de deurwade. Precies over. Abra mevrouw Tamin Kefri. Oh, mevrouw Chakot, ja. Ja, Tamin Chakot. Kefri Abra say oud bekend als Fix Place. Ja. Des ma be gado ala sonde dape. Ja. Tali. Hallo bigis ma be dape. Ja. Deurwade kompu des ma. En men neem een deurwade kwalijk. Men neem des ma sa abi a precies aan fin a precies kwalijk. Omdat je bekantij des ma moende deurwade kom. Ruim op baka sonde beja gado. Actief watra presi. D'ailleurs, ma sonde die des ma beji masra gado. Inderdaad. Nu kom je po muzo para mek de hal de hard op ma mitaki. Na so corone. Maar dat zijn vinden plaats dat bij Engelen. Apprecie dat bij Avansma. Meer december pa de beji des ma privé da kum froizi. Oké, maar masra gado edin ina bi tengi lo sani. Ja man. Ino man neemt de waarde kwalip tom si doan. Desma edu de roko. Kom in Atori. Kijk, als instantie van dit land moeten wij ook één ding weten, dat wij allemaal mensen zijn. Je naar justitie, je naar rechterlijke macht, je naar sodati, je naar zo. We zijn allemaal mensen. En ik heb ook gezegd altijd in mijn leven, belibisma de fout in me. Maar dit soort fout, no mag de grandioos fout. Omdat er waren, het moment die je kon, is het aquí, kado de libisme aanbegi. Ik ben distancieerd van de wacht die rust. Zeker. Dat je denkt, ba, zeker. omdat weet van of je die roko, maar je bent ook mens. Ja, zeker. Je bent deur de kan je nog zondag kerkje omdat in kon doen roko zo. Ja, maar if lekva kobi taxonet. Ja. Des maar bekis wan brief in december ba. Dat Yusref moest man begrijp safe sa. Ja, maar ja, tegelijkertijd weet dat je libisma soms je mixteken laten vallen. Maar we moesten wel eerlijk zijn van derwaarde en mijn straf mee kon ik zo loyeta dinsigba. Jullie moesten gewoon zeggen van we wachten jasa ook ook bananga autori dat we onderhandelen. Maar zo gaan we niet tekeer of elkaar met elkaar om. Omdat uiteindelijk om sapwansani wat de mens wil is God bepaalt. Naga de osigo stoor. Ik ben geen profeet. Ik ben een provincie. Maar mi kan takilik voor meneer Sinister taki alias Bashakobi. Ik ben kawakte gewoon dat dinsig bada itakan. Ja toch omdat ik go over een gemeente een onderschat. Ja. Dat wel. Man be kan wakte tele. Dat gilibi voor ik kom mata korni kondu asansi. Nakado dat is nu na wagi ala den banti fu ben kondu asanti. Zo was aan de die koloneren. En altijd met takento. Dat we onderschat kerkie maar gado taki. E woord na ja en amen. Yes man. Zeg ik je zin is het derde. Mo conta voor een peace baka. Is je a peace block disi. Na LVV mu wadere, visserij. Na ja akudu se mopo. Ja akudu de visi, otro visi alasan. Da is fabriek fu koroni ne uroko. Dimi taki de opa watra, migo oriënteer me a watra opo. Is mooi waar. Maar of van een bakkerij naar een ijsfabriek. Die de misschien wan brede, mi wan onderzoekatori dis Rietveld. Ja. Misschien brede sil tapu, wan kaasje de, a brede mi kan a pinda kasi. Rietveld a eva bakkerij tapu, mi wan sa peden brede dat ik mopo Rietveld. Dus de brede fu na schoolse opvang Rietveld, ik mopo na foto of mi kerif chakonji ala de score of koroni Rietveld.
Rietveld pe unu koronis mas Rietveld. Oh ja. Ku me ka money Rietveld. Want me... Rietveld piki me wan make this ma. Te me taki ano low mi sa boom sa me taki. Ja, dus... Pe abrede ik mo po mi wan iji mi wan boom antwoord. Dus uiteindelijk... Na wagelingen na Nikeri na foto Saramaka. Sandu koroni. Kijk, uiteindelijk moet ik gewoon aangeven en toegeven dat deze... Mino sabi van Cosmi, maar no Cosmi. Allemaal soort van wel zichtbaar voor smart en laster. Tja, weet tak van den sande. En gelooft u mij, ons kind die zit er aan mijn pijn. Kijk dat ik de maas nog zo te moro, want de mofo. Dat ook je met elkaar liefde voor takkie van sande. Deze je mag steken laten vallen, man. Deze atulesi soort van sabi toch, man. Want de licite me gewoon dat ik ben mijn vrouw familie te kiezen te mij. Maar net dat ik van was, deze alles aan zelfs aan de door jou te doen. If you na voorzitter voor een hoofdstembureau of corne, me vreemd dat mijn vrouw er in Afrika zijn ja zo. Ai. Amwela krida. Deze is roti. If that's my max up that. Ik kom op je arrecht. Ik kom op je arrecht voor corona. Met takkie van Sande. En op een gegeven moment, de man drukken door gismat en laster. Terwijl het tak van Sande. En tegelijkertijd, je hebt wat systeem ja ook toe akkoroni. Die me werken mee, dat je geen hechtenis. Maar dat aan een punt. Dat aan een totaliteit zou je schoolijk organik, pasha, cameraman, iwan rectes. Maar roman, maar utek hebben we voor unu kong. Want aan een biggie ganger, hè. En met die man koroni ook toe een big up. Sa e controle tap unu, sa e doa roko futaki, onatu taki, wo abif taki van Sande. En no politiek we play, we taki van Sande. Meneer Rietveld, mi wan actie wan sa Ivo vis a camera disi. Ja. Jun ben die visserij, you saba wait voor ijsfabriek. Fadu kantak a ijsfabriek ka jurgo na dong, dan unu de wan koron mamu bij wan saka ijs. 150 SED, daar boskamp, fukanti, wan huisfeestje of wan sitje of kouru wan san. Oké, correctie. Mino ben dat visserij, middag visserij. Ida visserij me bedoel. Maar is dat wat wait voor ijsfabriek, kan ik aan tijdens van. Sami wan taki eigenlijk, hoe ben taking bananiwara. Daar kolaas. IJsfabriek na baby corona. Ja. Temta kwam baby, behandelen omdat na een bedrijf zijn make money. Temta baby, awasan tegro. IJsfabriek nu was man ook op het mana ini. Het enige wat je moest doen in Paiwatra aan een fire. Daar miljoen dollar je meki. Maar helaas den dwing, maar de liba fabriek gewoon klakkeloos, waardeloos. Je kan elkaar omheen van de liba fabriek. En een fabriek zijn moet zo. Eentje. Een fabriek is met boom voor maar met money en na baby corona. Ja man. Waarom? Ja man. Me lees ja sami desma was ma actie taki. Ano actie attack. Deze gaat vervangen worden tegen Kobi. Dus waarschijnlijk ook is want deze ja. Zo neem waar tanga verkiezing. Ja. Dus desma sami wan verstaan tak desma itaki. Je hebt informatie over dat hier. Ik denk zo. Want if asma tak de DC gaat vervangen worden, dat want tak desma sap tak hij gaat worden vervangen. Ja. Maar het is Ivo. Dus dat want taki dan desma bedoel unom fighta DC dus zo. Of dus ook sawa bif tak over asante. Ivo, kom je wan steek. Oké, luister. Niemand moet mij komen zeggen nooit. Dat kort voor de verkiezing in Nice is zo tegenover haar PC. Niemand moet ons daarover komen zeggen. Ja. We hebben al aangehaald. Ik heb tenminste al aangehaald dat Misroto te lezen door hem. Tok mangama de boom. Zo in Amgo. Dus zo amasa bode. Maar ayuru doro. DC muka unu. DC muka mina kobi. Lugo middag deze worden vervangen. Dat is een optie. Een optie. Omdat je bent taking ba. Dat deze man kon doen aan doen. Of no een partij na manja. If one deze ook kom, amroko na de eisen voor met verkiezing. Sanga akan doetje corona.
In korte tijd. In korte tijd. Yes, man. Zo snel mogelijk. Zo snel mogelijk. Dat zomaar even in een vuile Hoe doe we oproep naar de regering? Mek de maar zo snel mogelijk dat ik sap suma ode waar niemand deze heeft voor corona. Oké. Sabi. Ten aanzien. Kan er niet keren. Nee, ten aanzien voor aher gebeuren is de informatie sterk en hard. DC is de voorzitter van de kiescommissie. DC moet leiden verkiezen voor corona. En dan heb je de mensen, als men in rust voelt, de ene van zo'n burger, minister van Infrastructuur. Ja, dus het team zet ik baas olij, a verkiezing, 25 mei, zijn ik dadelijk. Wat wij in feite vragen als gemeenschap, is dat we geen enkel economie meer nemen, wie zomaar winnen, wie opdracht was maar voor bekleedposten, omdat we want de ene stand is maar boy me man. Dat me beter altijd. We zo duidelijk is aan wie zomaar winnen, wie is naar VAP, wie is naar VAP, wie is naar ABOP, wie is naar NDP, wie is naar NPS. Unu, when a zittende regering moet komen naar Coroniaanse gemeenschap, actie dat zomaar hoe kan draag voor, lek DC, lek werkgroepcommissie, lek dat corona kan bloeien. Ja, want dadelijk we aba olie, 2028 we aba olie, fukuru, de mo kompai aguras, oru. En blok 58 die coroneren. Blok 58, die bent tijdens mijn vergadering, de machine loto, krantenschrijving. Blok 58, dit is Ramaka corona, maar corona de. Pede man fena moro bigi, hoeveelheid olie. No solo na coroneren, we no solo na systeem jaren. We no kom ik moet niet via aannemen, schulek domaren. No kon schulek kikes ja coroneren. 58 dat corona, be amoro bigi voorraad de. A hafa se wan boan keri, ben bouja, boas Ramaka junu. Oscar, dat ook hoe aprofetie. Boy die ben no $1 miljoen in boon hafa jaren. Maar omdat die problemen die hebben, boas Ramaka. Je bouwt, ja, corona ben bouwt. Dus raketbasis, hoe de powers nu voor Alassane. Ja, ik wou den bigisma mego arki me leisi furu. De pura raketbasis jaso na sumbere jogo pot dape bakasandere. No a haven voor olie-industrie, de pura coronikeur af jogo pot de watrasi. Dus corona man kom bewust no voor sa de man. Ja, dus no de a power kisi voor a totale bevolking a gemeenschap. Hoe corona wis, corona la ya foto toe, corona la ya Holland, corona la ya België, Israël, dat Pakistan tramander. Jene voor husband, de keep big up, want jij beseft dat jij wat atiti corona. Je post komt vaak altijd, dus de keep big up, ja. Dus Unoan, yes, maar dat kan win test. Ja, dat is ook maar ute de na day. Dus zo kan de indraaien. Wat leuk. Samen neem aan toe. Die demansie taku kanga camera beelden no. Alasan stop. De man tak na grafmachine den bolai. Ja, de luka we waji gwe jaso, lukuja. Jaso we waji. Mooi. Afris de dape. De man pen jaso na di no re jamoro. Ala mangwe. Jito, alas me jito de luka trekker. Dus de molaya machine. Die demansie camera beelden no alasan stop. De man betak do tek den grafmachine. Maar waarschijnlijk na loto sa de man pour jaso den piki buis. Nadat de man bocha gwe en die demansi tak de man disconf takif scherp staan ja de bij wan bigi truck de bij wan bigi truck scherp staan nya monitor smeti even de panyenja sei di no carporti wan jing wan corona na scherp staan lukuja luko te kade alas meiji mine taksu masani mensen you say that alles gref you wan bo wan sa rekol lying de trouwe de man voor plek voor trouwe abroko afval sa de me mir da pena kopanamo pen controle ja mensen me rupu op kolayo de man panye money pike balukuja mensen luku ja scherp staan ja kom yo bij wan cup scherp staan de man panye lo koromanelo lukuja monte pa grasi de panye Useide libi walibi fukoro makan fening. Libi tok. Da wota kwe discriminer na sosoronista
Hindustani baba roko ja. Na Hindustani panye. So bu roko kaba. Do take a loto gwe. Do take money. Roko kaba. Ano go so doro. Koron mamida ay metanja. So ima viren to de umide tapa uku. Koron ma u understand lukuja. Luka gudu. Luku money ja. De man na skerp sa si kampo. De man panya wa ye bigitaf lukuja. De man panya wa ye bigitaf ko. De man so motegu ele kere man. En daar heb ik nu op takwa santa gelijk. Zie. Motegi is aan de man. Ze skerp sa niet zo. De bita 50 keer to. Mi ap 50 o so ma 50 boito. Siksi o so mi boot de bita 50 keer. Mo suka mo ni kring. No mek de man bai lolo keske sambo. Wa gen nak panya o se bro. Guji wan status me kis ma lobby. Te ko me kis me breed, me kis me lafo. Misschien go onder. Sloot totally zit ook man. Maar tendoro en if ik me manga de maf mo ko madem gim barki du sunda la yara. Isa sede. Te manga de maf mi prati wandil u kan draye po antalisma. U kan ga foto adento yes u kan gide o mensani barki du sunda la. Barki du sunda la de tere in SLD. Do sabi mensen was sluit af. A live this is bende wa eye opener to verstaan aqui. No chineer tap man, no kof e foto's man ta kabenda pe enso. We waka in a politiek. We waka in a politiek. Jullie maar waka in a politiek. Dus no spa. We waka in a politiek. We waka in a politiek. Tuta kwaka we waka de we arki verstaan se sa. Just do kone arki. Ama to ko to roko. Uno pino amasa iga parte go arki. Uno tak sani parte sani. Uno boycott man. Je toch kunnen boycotten ze refi omdat voordat zoveel jaar roepen voor ze refi. Den drie moesten we verkennen ze. Dat natuurlijk agang ataku, bad mind sell out, hè? Je kunt thema after man, terwijl je bekijkt kan zich ba. Salat de saati mi man. Dat je koron man, of je no koron man. Akoron boy para ide take moro. Tron cameraman, e film lo keske san man. Mi mam da ayera mi man. Baka politik mo lugo fa woli ba man po mo klas. Film live at oligi waki. Big up. We horen ja mensen. We lukken ze even moro fara. Da ai. Yes man. Yes man. Je ziet dat rij. Alla sei weer check. Chana ontwikkeling. Ja. Mensen. Bij deze. Met bataki na laatste live stop naar plek. Oké, bij deze gaan we die live stoppen.